Ja, mensen, even niet meer denken aan zorgen en aan rekeningen die niet betaald worden en moeilijkheden. En oh, er komt ook nog een kindje aan. Nu is het tijd om te genieten. Vandaag werden we opgeschrikt door het nieuws dat er weer een nieuwe clip van Brainpower aankomt. Hoe gaat het met Brainpower? Vraagt hij zich af. Nou, de man is helemaal de weg kwijt. Praat Engels tegenwoordig. Waarom, zou je denken? Waarom niet? Zegt Brainpower. Hebben we helemaal niks tegen in te brengen. We're shooting a new video today for my song called Rock. I got TLM on the turntables. My man Edson is going to do a little cameo. Yeah, it's going to be a nice old school hip hop themed video. Directed by my man Jelmer. We're having fun. Weet je wat ook mooi is? De Roze Wildernis. Een nieuw programma waarin zoons die homoseksueel zijn met hun vader naar Argentinië gaan om daar nader tot elkaar te komen. En eigenlijk hoeven we al niet meer te kijken, want het komt allemaal goed op het eind. Vent, ga niet met een vent, zo hoort het niet. Het is wel echt heel vaak dat hij, bijvoorbeeld als we op een verjaardag zitten, dan maakt hij altijd grapjes van poep gaat er beter af dan lipstift. Ik heb me wel eens uitgescholden voor de kut homo en ik krijg gewoon rillingen als je aan denkt. Dat ik homo was. Ik heb ook een homo neergestoken. Ja. Hey, anders, ja. Had ik daar nog mee doorgegaan. Nou, ik ben niet zo om te zeggen, nou, ik hou van je of wat dan ook. Zeg ik tegen niemand. Hey. Maar toch in je gedachten doe je het wel hoor. Nee, Twan, deze snappen we niet. Ga je een onzekere, lastige toekomst tegemoet of zo? En dan sluiten we nu af met Owen, waar Jan Smit zijn oma toe zong, kiest Owen voor zijn beste vriend. Hoe lang gaat deze vriendschap nog stand houden als Owen straks doorgebroken is? Lastig, lastig. Maar goed, bedankt voor het kijken. We zien u morgen weer. Zelfde tijd, zelfde plek. Dag! Ik heb een vriend waarmee ik kan lachen. Ik heb een vriend waar ik soms ook mee hel. Een vriend waar ik alles mee beleef. Een echte vriend waar ik voor leef. Een vriend die mij al zijn liefde geeft.